waar ben ik nou mee bezig, joh? Kijk eens wat hier gebeurt. Weet je, en dan biggelen de tranen over jouw wangen. En dan ga je naar huis en dan denk je, dit is wat leven is. Mijn naam is Erik Allers, hele leven ondernemer geweest en vriend van de Herstel Academie. De Herstel Academie begeleidt mensen op een hele speciale manier naar terugkeer in de maatschappij. En zorgt ervoor dat de mens weer een mens wordt. De mensen komen hier binnen met een stukje gebrokenheid. Het hart is gebroken. Waar we hier aan werken, eigenlijk heling van dat gebroken hart. Het wordt gemaakt en gedaan door mensen die ervaringsdeskundigen zijn. Dus die komen zelf uit deze hoek en hebben zich er bovenop gewerkt. Om vervolgens weer andere mensen te helpen daarmee. Ik doe dit vanuit mijn eigen leven. Waarin er veel gebrokenheid was. En verlies en trauma's. Uiteindelijk op mijn 48e is daar een kantelmoment gekomen. Een groot kantelmoment waarin ik God opnieuw heb gevonden. Waarin Hij mij eigenlijk heeft gevonden. En de weg van herstel op ben gegaan. Erik wilde graag iets doen voor het Leger des Heils. En Erik die vroeg aan mij van, joh, wat doe je dan? Ik zeg, nou, ja, ik kan het je uitleggen, maar volgens mij is het beter dat je gewoon meegaat en meedoet. En je zit daar dan bij voor de eerste keer, nou, dan denk je, jeetje joh. Je relativeert volledig. Zaken die te maken hebben met compassie, die worden losgetrokken als je erbij gaat zitten. En je ziet wat de resultaten zijn van zo'n herstelacademie. Dan denk ik, ja, weet je wel, dit moeten we doen. De Herstelacademie zegt, wat wij hier doen is niet meetbaar, maar wel merkbaar. Het doel van het onderzoek was wel dat merkbare inzichtelijk maken. Dat kunnen deelnemers dus ontzettend goed onder woorden brengen. Ik had niets meer en ik had niemand meer. Ik deed de gordijnen dicht. En al die gebroken relaties, die heb ik hersteld. Binnen een half jaar, dankzij de Herstelacademie. Hoop en leven. Ja, nou ja, dat is voor mij heel anders geweest. En dat ik dat nu weer heb, dat is heel waardevol en daar ben ik heel dankbaar voor. Ik zei het eigenlijk al na 1 of 2 keer nadat ik er geweest was van ja, dit is een vorm van thuiskomen. In het leven is gewoon veel gemis geweest. Bij mij, bij mijn collega's, bij onze bezoekers. En het is een leegte die hier wordt opgevuld. Als je bij de Herstelacademie komt, dan deel je alles. En dat maakt het zo mooi eigenlijk, dat ook verdriet en pijn, dat komt allemaal naar boven. En dat deel je samen. Ja, dat is ongelooflijk wat hier gebeurt. De Herstelacademie zegt, het gaat over wat binnenin jou zit. Daar vindt herstel plaats. Het gaat alleen maar over persoonlijk herstel hier. En dan zie je, of dat is wat ik in het onderzoek heb gezien, dat persoonlijk herstel, dat vormt als het ware een fundament, waardoor het ineens ook lukt om voor jezelf te gaan zorgen, zelfwaardering te krijgen. En dan durf je ineens wel als vrijwilliger aan de slag te gaan. En dan gaan mensen ineens wel een plan maken om een opleiding te gaan volgen. Nou, wie maken dat mogelijk? Dat is natuurlijk het Leger des Heils in eerste instantie. Het tweede zijn de professionele geldgevers van Nederland. En, wat er nog niet was, een vriendengroep die dit project omarmt. En we moeten kijken hoe we ze verder kunnen helpen. Dus ik heb Hans Pieters gevraagd. Hij zegt, dan wil je meehelpen? Die heeft vervolgens 2 personen gevraagd. Hans en Erik, die vroegen of ik ook interesse in was, welke ik wilde meekomen. Nou, gedaan en eigenlijk gelijk gegrepen door het enthousiasme van de mensen hier. Het helpen van de mensen vind ik heel erg mooi. Het Leger des Heils is natuurlijk hartstikke goed. Maar die kunnen ook niet alles alleen. En het is prachtig om daaraan bij te dragen en het enthousiasme terug te krijgen van mensen die daarmee bezig zijn. We zijn met elkaar gewoon hartverzachters. Vriend van de Herstelacademie, er hoort uiteraard een factuur bij ieder jaar. Maar het belangrijkste is, wat kun je van mens tot mens en van expertise tot expertise toevoegen. Als je vriend wordt van de Herstelacademie, dan kan je echt het verschil maken voor mensen die eigenlijk bijna een tweede kans op leven krijgen. En zo veerkrachtig zijn om dat ook aan te pakken. Hè? Het zijn bijzondere mensen die dat hier doen. Ik heb een verlangen naar dat op meerdere plekken en steden een plek mag zijn van herstel, zoals dat hier vorm wordt gegeven. Ja, dat zou ook wel, dat zou hartstikke mooi zijn.
Ja, die behoefte is enorm en daarom willen wij ook op andere plekken zijn met de Herstelacademie. En er is ook gewoon meer funding voor nodig, meer geld voor nodig. Dus dan ook meer vrienden, meer interesse van mensen die graag willen deelnemen. Daar horen ook gewoon meer vrienden bij. Die steun die mensen hier krijgen, ja, dat is onbetaalbaar. Sommige mensen zeggen letterlijk, dit heeft mijn leven, ze hebben mijn leven gered. Daar moeten we ze bij helpen. Daarom is natuurlijk ook die vriendengroep belangrijk. Misschien overweeg je om vriend te worden of zoek je een manier om maatschappelijk impact te maken met je bedrijf of als ondernemer. Als je meer wil weten over de Herstelacademie, neem dan contact met ons op. Ik geloof in herstel. Ik geloof in de ander. En ik geloof dat God altijd het beste met je voor heeft.